luther fingers. Stadion voor en ik doe het, dan doe ik het, ik zing. Ik vond het eigenlijk gewoon een heel mooi nummer. En ja, we waren een beetje aan het brainstormen van wat is een leuk nummer om hier op te treden. En toen zeiden we, nou, All By Myself, ja, we gaan het gewoon proberen. Hoe zijn jullie eigenlijk gekomen op de winnares die is uitgekozen? Nou, dat duurde wel even. Hè? Ik had al heel snel mijn favoriet. Mijn andere juryleden die hadden twijfels nog heel erg. En ik heb echt mijn best gedaan om daarover te bespreken. Toen zag zij, ja, het is wel zo. Superleuk echt. En ik heb vooral genoten, want dat vind ik zelf echt wel belangrijk. En ik ben natuurlijk heel blij dat ik gewoon, ja. Het doet mij heel goed en de juryleden ook. Dat wij weten, deze dame, jonge meid, gaat knallen morgen op het hoofdpodium. En die neemt dat haar hele leven mee. Dat was de gedachte. Meisjes morgen je jongen voor het podium op de Schiel. Had er een beetje zin in? Ja, ik had er heel veel zin in. Maar het is bloot toch altijd een beetje spannend.